Nou, ik zit 30 jaar in het vak. Ik heb in 1982 een talentenjacht gewonnen. Dus dat is alweer 30 jaar geleden. Ik wil een leuke avond doen in Paradiso. Een soort Dries and Friends. En daar moet ook een DVD van komen. En ik ben met een producent aan het praten om daar een opname van te maken. Een registratie die dan later ook op tv komt. Dus daar verheug ik me wel op. In Paradiso. Een beetje de rocktempel. Daar zou ik het graag willen doen. Ik heb al een keer in Carré gestaan. En een keer in het Concertgebouw. Kleine Comedie. De Meervaart. En ik ben een paar keer bij een avond geweest in Paradiso waar ik van dacht... Ja, dat zou ik nou nog een keer willen. En dit is het moment. Ja, ik zit al enige jaren bij Jan Vis. En het loopt goed. We maken 2-3 singles per jaar. Dit jaar komt er ook weer een album. En ik ben nog steeds vooral aan het optreden. Schrijf je zelf ook nummers? Nee, de enige tekst die ik gemaakt heb was afgelopen zomer. Het liedje over de Tour de France. Toen zat ik elke avond in het programma Tour de Jour. Aankomende zomer gaan we dat weer doen. Ik ben bezig met een nieuwe tune voor hun. En die moet ik over 3 weken laten horen. Aan Wilfred Gené. En dan hoop ik dat ik die serie weer mee kan doen.